Demissionair minister Hermans kwam vandaag kijken naar de mogelijke Zeeuwse locaties voor nieuwe kerncentrales. Want Borselen en de Paulinapolder bij Terneuzen zijn kandidaat. En verder in deze Zeeland nu. Mexicaans slachtoffer vrijgesproken van drugshandel. En talenten spelen samen op nieuwe Academy. Goedenavond. Er komt een onderzoek naar kleine modulaire kerncentrales in Zeeland. Die kerncentrales zouden zowel in plaats van als in aanvulling op de nieuw te bouwen kerncentrales kunnen komen. Dat zei demissionair minister Hermans van Klimaat en Groene Groei na haar bezoek vandaag aan Zeeland. Ze was hier om de mogelijke locaties voor 2 nieuwe kerncentrales te bekijken. Want het kabinet wil graag dat die kerncentrales in Zeeland gebouwd gaan worden. De minister begon in de Paulinapolder bij Biervliet, waar ze sprak met omwonenden en dorpsraden uit de buurt. Dit gebied net buiten Terneuzen is een belangrijke kandidaat voor de nieuwe kerncentrales. Daarna had ze onderweg in de bus gesprekken met Zeeuws-Vlaamse jongeren. Volgende halte Borselen. Daar ontmoeten ze de lokale dorpsraden op het terrein waar mogelijk nieuwe kerncentrales komen. De reis ging verder naar het voormalig Termvos-terrein, vlakbij het Sloeggebied, want ook die plek wordt genoemd als mogelijke locatie voor nieuwe kerncentrales. Ja, 3 locaties dus in totaal bezocht de demissionair minister vanmiddag. In Eikensand inmiddels staat verslaggever Remy Oppeneer. Remy, de minister is daar nu op dit moment ook, hè? Ja, klopt. Dit is de 4e locatie, maar deze is niet in beeld hoor, voor eventuele kerncentrales. Laat daar geen misverstand over bestaan. Nee, ze is bij De Stenge, het bekende activiteitencentrum. Daar is ze naar binnen gegaan een half uurtje geleden om in gesprek te gaan met heel veel mensen, betrokkenen. Achter mijn druppel ook de mensen van de participatietrajecten, bijvoorbeeld uit de verschillende gemeenten binnen om te luisteren naar haar verhaal en om hun zegje te kunnen doen. Maar dat was natuurlijk ook belangrijk. Wie ook hun zegje hebben kunnen doen, waren demonstranten die hier achter mij stonden een half uur geleden. Ongeveer 40 personen die het niet eens waren met de plannen van minister Hermans. En dat hebben ze luidkeels met een herrieprotest laten horen. Maar goed, dat was een half uurtje geleden. Ze hebben ook iets mogen overhandigen namens Terneuzen tot de kern aan de minister. Een brief en een bakje uien dat van de week uit de grond is gehaald in de Paulinapolder. En Sandra Dieleman, de boerin die ze letterlijk zelf uit de grond heeft gehaald, zei tegen de minister: van uien snijden krijg je tranen in je ogen. En ik hoop dat als u deze uien thuis gaat snijden, dat u nog eens gaat denken aan mijn tranen die ik ga plengen als misschien die kerncentrales in de Paulinapolder komen. Nou, zover is het allemaal nog lang niet natuurlijk. Binnen had demissionair minister Hermans ook een momentje voor de pers waarin ze uitlegde wat nou eigenlijk het doel van haar bezoek was. Het doel was om hier op de 3 locaties waar we nu onderzoeken of dat een plek kan zijn waar de nieuwe kerncentrale of de 2 nieuwe reactoren komen, of dat ook geschikte locaties zijn. En ik praat daar natuurlijk vaak over in Den Haag met bestuurders uit Zeeland of hier of in Den Haag. Maar het helpt gewoon heel erg om de plekken ook echt te zien. En te zien in wat voor omgeving zou dat dan potentieel gebouwd gaan worden. En wie, letterlijk ook welke bewoners, gaan dat dan heel direct merken. Ja, Remy, ook toch een belangrijk punt. Die kleinere kerncentrales, daar heeft ze ook iets over gezegd, hè? Ja, dat zijn SMR's, zoals dat zo mooi heet, Small Modular Reactors. Dat zijn eigenlijk kleinere modulaire kerncentrales. En dan moet je denken aan kernreactoren die van een maatje schuur achterin de woning tot het formaat van de huidige kerncentrales er zijn. Nou, die zijn sterk in opkomst. De minister heeft er ook aangegeven, we gaan naast het onderzoeken van de 2 klassieke kerncentrales zoals we die kennen, gaan we ook onderzoeken of het mogelijk is dat die SMR's in de toekomst in Zeeland gebouwd gaan worden. Of misschien wel in plaats van de kerncentrales. Dat is nog niet helemaal duidelijk. Want één ding is wel duidelijk. Die SMR's die worden wel hard ontwikkeld, maar die zijn er nog niet in de westerse wereld. Rusland en China zeggen we hebben ze al. Maar daar bestaat geen bewijs van. Maar in Amerika en het Verenigd Koninkrijk wordt er al hard aan gewerkt. Alleen die geven ook aan daar van voor 2030 zijn ze nog niet klaar. En we weten inmiddels uit veel projecten die wereldwijd lopen rondom het gebied van kerncentrales. Het wil nog wel eens vertraging oplopen. Dus 2030 is natuurlijk ook nog niet zeker. Remy Oppeneer, dankjewel. De 50-jarige Mexicaan die in september vorig jaar zwaar gewond raakte bij de schietpartij aan de Visodeweg in Rittem is vrijgesproken van betrokkenheid bij de smokkel van crystal meth. Dat heeft de rechtbank in Rotterdam vandaag bepaald.
Tegen de man was 6 jaar cel geëist, maar volgens de rechtbank is er niet voldoende bewijs voor een veroordeling. De politie zoekt getuigen van een ernstig fietsongeluk bij Klingen. Want daarbij kwam gistermiddag een 49-jarige man uit de gemeente Hulst om het leven. Hij fietste in een groepje over de oude spoorbaan, een fietspad tussen Hulst en Klingen, toen hij op een tegemoetkomende fietser klapte. Het slachtoffer werd met ernstig letsel naar het ziekenhuis gebracht, maar overleed daar aan zijn verwondingen. Van binnen lijkt het een gewone bioscoop, maar van buiten ziet het eruit als een groot opblaaskussen. Deze bioscoop reist door heel Nederland en komt langs scholen waar kinderen zitten van ouders die het niet breed hebben. Vandaag stond hij in Middelburg. Heel leuk, omdat we ook filmpjes hebben gekeken. 2 filmpjes. Wat maakte dit nou anders? Omdat dat is een soort ballon opblaas. En dat echt een bioscoop gewoon maar van muur is gemaakt. Ik denk dat het hun belevingswereld verrijkt. Ik denk dat door middel van film, door middel van andere soorten van cultuur, dat ze kennis maken met nieuwe onderdelen van de mooie wereld waar we in leven. Na de film kregen de kinderen een boek mee, zodat ze het verhaal dat ze op het doek hebben gezien nog eens rustig kunnen lezen. En wat een rustige middag aan zee moest zijn, liep voor Els Verhagen uit Dishoek totaal anders. Een echtpaar brak in bij haar strandhuisje bij Kaapduin. Els gooide de mensen er direct uit, maar nu een dag later is ze nog altijd verbijsterd. Ik was op weg naar het strand. Ik liep de duinen hier over. Toen belde mijn dochter. Ze zei, er zitten mensen in je strandhuisje. Ik zei, hoe kan dat nou? Dus ik liep er naartoe en toen inderdaad, er zat er een echtpaar, denk ik. En die zat uitgebreid in mijn stoelen, onder mijn parasol, in mijn huisje. Dus ik werd gelijk heel erg boos. Dus ik zei, wie bent u? En wat doet u hier in dit huisje? Het is mijn huisje, wegwezen. En uiteindelijk ging het niet snel genoeg en dan heb ik hun spullen naar buiten gesmeten. Hoe kan het nou zomaar dat er mensen in je huisje gaan zitten? Dat weet ik ook niet. Ze hadden een sleutel, want dat hoorde ik van de buren die naast me zaten op het strand. En die man had blijkbaar meerdere sleutels in zijn zak. En hij liep gewoon naar het huisje toe en hij maakte dus de deur open met de sleutel. Maar hoe het echtpaar aan een sleutel kwam, is nog altijd een raadsel. De man en de vrouw verdwenen na het incident. En Els meldde de inbraak meteen bij de strandwacht. Die heeft de BOA's erbij gehaald en het verhaal gedaan. En nu gaan we in overleg aangifte doen. En mijn vriendin gaat dat ook doen. Want het is niet de eerste keer dat er in een strandhuisje bij Dishoek wordt ingebroken. Een paar dagen eerder gebeurde het dus ook al bij het strandhuisje van haar vriendin. En Els krabt zich nog steeds achter haar oren. Je huurt zo'n huisje en dat is dan van jou. Hè? Je mag dat gewoon gebruiken. En dan zitten er zo heel brutaal zitten er gewoon andere mensen in. Dat is toch absurd? Dat moet toch niet kunnen? Een 61-jarige man is bij het Hof in Den Bosch in hoger beroep tot 3 jaar cel veroordeeld voor oplichting via internet. De man verkocht betonplaten via internet, maar leverde ze nooit. Hij maakte onder meer slachtoffers in Zoutelanden en Oud-Vossemeer. Hij werd al eerder voor dezelfde feiten veroordeeld tot 6 jaar cel. Zeeland staat in de spotlights in Haarlem. De tentoonstelling Luctor et Emergo geeft de Zeeuwse hedendaagse kunst een podium. Het werk van Jan-Peter Muilwijk. Ik ben heel erg blij dat er zo'n heel mooi wandtapijt in zit, want het is ongelooflijk kostbaar. Een prachtig werk van Maartje Korstanje. Grote namen als dus Maartje Korstanje, maar ook Jan-Peter Muilwijk en Piet Dieleman zijn vanzelfsprekend te zien. Was het voor u ook een ontdekkingstocht van wat is er allemaal te vinden in Zeeland? Nou, je had de woorden uit mijn mond, absoluut. De tentoonstellingsmaker koos uiteindelijk voor 7 bekende en minder bekende kunstenaars. Al had hij graag nog meer laten zien. Kijk, ik wilde ook heel graag Marina Welte, ik wilde graag Femke Gerenstein, ik wilde graag Pieter Slagboom. Ja, maar dat doet niks af aan het feit dat ik echt de fine fleur van Zeeland heb, hoor, vind ik. Absoluut. De tentoonstelling is tot en met 10 oktober te zien in paviljoen Welgelegen in Haarlem. Ja, een plek om je te ontwikkelen als basketballer, dat is de nieuwe Basketball Academy in Vlissingen. Sinds deze zomer trainen de beste basketballers van de provincie daar samen. Je gaat naar het midden en een jumpshot.
Ja, is die raak? No problem. Sluit je achteraan. Is die mis? Pak je de rebound voordat de bal op de grond valt. We zijn al een aantal jaren bezig om de talenten uit de regio gezamenlijk te laten trainen. En die groep werd groter en ook gewoon eager om meer te doen. En vandaar het initiatief om een echte academie te starten. En dus spelen er nu zo'n 60 basketballers vanuit de hele provincie bij de academie. Volgens Van der Poel is er veel talent in Zeeland, maar werd een plek om die talenten te ontwikkelen gemist. Het doel van de academie is gewoon om die spelers die echt die droom hebben om richting professioneel basketbal te gaan, om die te faciliteren en die een programma aan te bieden, zodat ze hier lekker in de provincie gewoon die stappen kunnen maken in hun puberteit om daaraan te werken en om te ontwikkelen. Je gaat niet verdedigen. Ja, gewoon er doorheen lopen. Ja, here we go. Ik vind het erg leuk. Leuke teamgenoten. Ja, het is gewoon een goede club, goede vereniging. Sinds ik kind was, wou ik altijd basketballen, net als mijn broer. Is eigenlijk wel gewoon leuk om te doen. Wat zijn jouw sterke punten in het veld? Snelheid, sterk zijn en gewoon hoog springen eigenlijk gewoon. En wat wil je dan hier nog bij de academie graag leren? Wat kan er nog beter? Nou, leren schieten eigenlijk gewoon. En meer sterk worden in fysiek. Bij de academie spelen jongens en meisjes tussen de 10 en 21 jaar. En Van der Poel verwacht veel van ze. Ik denk dat wij echt wel een aantal jongens hebben rondlopen die richting die nationale jeugdteams kunnen gaan ontwikkelen. Bijvoorbeeld in dit team, de onder 16. Ze gaan de competitie in met als doel om te promoveren naar het hoogste niveau, de eredivisie. Het is een team die heel veel energie toont. Dus daar haal ik gewoon energie van en daar hou ik gewoon van. De jongens zijn lekker fanatiek. En met zo'n groep kun je gewoon lekker werken, dat is het mooie ervan. Ja, het zijn talentvolle jongens uit Zeeland. Wat kan jij ze nog allemaal leren? Hoe ze moeten basketballen. Het zijn talenten, maar ze moeten ook leren als team te basketballen en dat is het belangrijkste vooral. En om hen naar een hoger niveau te brengen. Laatste scoren, let's go! Hoewel de academie pas deze zomer is begonnen, zijn de ambities in ieder geval groot. Als de jongens hun dromen kunnen gaan najagen. Als een paar jongens naar de eredivisie uitstromen of naar het buitenland of Nederlands team, dat is wel echt gewoon wauw. Dan zou ik echt trots zijn. Hey, family, 1, 2, 3, family! Vanmiddag nog even naar het strand of aan de wandel met dit mooie nazomerweer. Het werd nog altijd tussen de 21 en 23 graden zoals hier in Veren. Maar de komende dagen wordt het toch een tikkeltje minder en gaat het ook regenen. Met kans op onweer. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu.